julle so julle kan my sien. So ek het iets funny. Kan my so glo nie. Hoorie maar ek het 'n hele setup. Dan maar een dan is nie myne. Eerste. Wag, ek sal net iets kyk. Is hek. Nee, kan dit. Oop kan. Julle nie. Ja. Ja, ek moet nou dat hierin. Okay. So, 5, 4, 3, 2, 1. Een dumpling en het is een dat is niet een echte dumpling. Het is een dumpling. En daar krijg ik. Kijk hoe lijkt het. Het is de dumpling. Laat ik het zo die gezicht krijgen. Kijk, dan ga ik pauze mij goed te zwijgen. Kijk. Mijn dus. Dat lijkt zo. Ik kan op de dak land en dan is het nog dik zo. Maar weet je, lijkt het kan. Op je is wel lekker. Ik kan even meegebakken. Als mij zegt, kijk. I love you. I hate you. I love you. I hate you. Ze laten me eigenlijk goed, dus wij gaan pauzen. Ja. So julle, ek kan nog sien ek kan nie werk het nie. So hierdie is besig dit. So ja, bye.